Jeroen van Merwijk. Ja. Je hebt 33 columns geschreven, linkse columns schrijf je er zelf bij. Ik heb ze gelezen, ze waren inderdaad behoorlijk links. En die heb je gestuurd naar de Telegraaf. En meer in het bijzonder naar de persoon Jules Paradijs, die daar hoofdredacteur is. En die heeft ze niet in ontvangst genomen. Dat wil zeggen, hij heeft ze niet gepubliceerd. Nou, het was zo, ik zat te denken een keer over de kranten die je leest. Ik lees wel eens de Telegraaf, ik lees wel eens Trouw, de NRC, Volkskrant. En in die kranten, Volkskrant en NRC, lezen we wel eens een keer iets van rechts. Laten we zeggen, een rechtse politicus die iets schrijft, een kolompje of een stukje. En toen dacht ik, eigenlijk is het raar dat het andersom niet zo is. Dat links nooit de kans krijgt bij rechts. Dus toen heb ik een mailtje gestuurd naar de Telegraaf. Dat ik me aanbood als columnist een wekelijks een linkse column voor ze te verzorgen. Nou, ik heb niks teruggehoord. Nou, dat kan ik me voorstellen. Toen heb ik weer een mailtje gestuurd een week later. Want ik zei dat het geen grap was, dat ik het serieus meen. Dat ze mij waarschijnlijk niet kenden. Maar dat ik toch wel, dat ze even konden kijken op Wikipedia. Wat ik al heb gedaan de afgelopen 30 jaar. En dat is nog flink wat, zag ik zelf ook. En toen weer niks gehoord. Ja, en dan krijg ik gewoon plezier. Ja, dat plezier, dus toen ben ik gaan moet je schrijven. Even onderbreken, want we komen zo bij je verder. Dat plezier, dat heeft niet alleen geleid tot dit boek, maar ook tot een voorstelling die je hebt gemaakt. Een klein stukje daaruit om even een introductie te maken van de man aan wie je dit allemaal richtte. Geachte heer Paradijs, bijna had ik geschreven, beste Jules. Maar dat is denk ik nog een beetje te vroeg. Maar het zou mij niet verbazen als u en ik in de loop van de tijd heuse boezemvrienden zullen gaan worden. Denkt u zich eens in, samen op interrail per spoor door Europa trekken. Verre landen zien en nieuwe gezichten. Gezamenlijk op campings in één tent slapend. U links en ik rechts. Ja, meneer Paradijs, is het, dat is er geloof ik nog niet van gekomen, hè? Nee, nog niet. Ja, maar het zit er wel aan te komen. Ja, bizar verhaal natuurlijk dit. Ja. Maar u ontving deze columns, want ze waren aan u persoonlijk gericht. Ja. En kunt u de eerste column nog herinneren? Nou, in de eerste plaats dacht ik, dit is geschreven door een 86-jarige in plaats van een 56-jarige. Omdat ik het allemaal zo ouderwets en zo uit de jaren 60 vond. 70. Ik ben 56, toch? Links, rechts. En ik heb wel eens het idee van, dit is dan de laatste bewoner van de socialistische heilstaat. De tijd van Joop den Uyl, Willem Drees. Dus in het begin nam ik het eigenlijk niet zo serieus. Maar ik moest op een gegeven moment wel verschrikkelijk lachen. Omdat het bleef maar doorgaan. Ik heb 1 keer een mailtje teruggestuurd. Ja. Van dat ik het eigenlijk 2 keer moest lezen voordat ik het begreep. Want deze man die wilde met me trouwen. Dus dat kan in ons land, hè? Dat kan in ons land. Maar ik denk van dit moet eigenlijk wel een keertje stoppen. Maar pas na 33 keer eindigde het stalken. Ja, ik is me voor te stellen, als je dan zo'n briefje krijgt... Ik heb 6 verschillende redacties stuur ik, hè, binnenland, buitenland, sport. En ik hoorde maar niks. En ik heb steeds een briefje terug, we nemen zo snel mogelijk contact met u op. Ja. Dat duurde nogal. Maar het leek me zo leuk als je dan zo'n column stuurt. En het is inderdaad nogal links. Ja, het zijn linkse columns, dus alles wat links is goed. En alles wat slecht is rechts. Daar komt het in kort op neer. En dat vind je ook, toch? Dat is ook zo. Maar dat vind ik niet. Dat is gewoon aanwijsbaar zo. Ja. Dat is gewoon pure wiskunde. Ja, want jij zegt rechts is bijvoorbeeld dom. Rechts, ze zijn niet dom, maar ze denken niet na. Dat is wat anders. Dus ze hebben wel hersens gekregen, maar ze gebruiken ze niet. Of ze zetten ze in op de verkeerde manier. Kijk, een van de columns zeg ik dat ik een keer hoorde dat er ergens een rechtse denktank bestond. En hoe ik ook praktiseerde en nadacht, ik kon me er niks bij voorstellen. Want rechts en denken staat haaks op elkaar. Bij rechts heeft het denken plaatsgemaakt voor marktwerking. En het is ook zo. Rechts denkt dat als je alles maar de marktwerking op loslaat, dan komt het vanzelf in orde. Dat is natuurlijk niet waar, maar dat denken ze. Nou, en al die dingen zijn natuurlijk geschreven, zwaar gechargeerd. Ik ben natuurlijk geen politicus, ik ben een cabaretier. Ja. Dus de nuance is nogal ver te zoeken. Maar je toch meestal zijn rechtse mensen vrolijk en linkse mensen niet? Dat staat er ook in. Hè? Ja. Ik weet, het is wel zo, maar rechtse mensen hebben ook veel meer reden om vrolijk te zijn. Want die zijn vaak rijk. Ja. Die hebben een mooi huis, een mooie auto voor de deur, 3 terreinwagens, terwijl er nergens terrein is verder, maar ze hebben wel 3 terreinwagens.
Maar er is één misverstand. Je hebt ze aan de verkeerde gestuurd, want ik ben niet rechts. Nee, Daar ben je inmiddels ook wel achter gekomen. Ja, we hebben een gesprek gehad en toen bleek dat Jules... Ik mag Jules zeggen. Ja. Dus we gaan de goede kant op, laat me zeggen. Dat hij zichzelf niet rechts vindt, maar dat is beyond the point. Ik heb geschreven die dingen... Ik heb rechts is een figuur en links is een figuur. Dus ik heb alle goede eigenschappen van de maatschappij heb ik aan links gegeven en alle slechte aan rechts. Om het lekker je kunt ook natuurlijk rechtse column schrijven, dat is in wezen ook makkelijk. Maar ik heb linkse geschreven, omdat ik het ook belangrijk vond dat het linkse gedachtegoed weer eens een keer werd geherformuleerd. Want we praten over de PvdA en over al die mensen die daar moeten... Maar eigenlijk is het veel belangrijker dat de PvdA nou eens weer gaat herdefiniëren wat nou precies links is. Wat ze met die partij willen. Ja. En daarna, als je dat dan weet, dan ga je mensen erbij zoeken die dat gaan vertellen en die dit gaan leiden. Dus ik vind het een beetje een rare volgorde. Rechts is egoïstisch, zeg je? Rechts is egoïstisch, ja, natuurlijk. Rechts schiet ook andere mensen door de knieën, staat hier. Nou, dat gebeurt nog niet, maar... Er was toch van de PVV een voorstel. Ik heb kamervragen, staan erin. Kamervragen, hoe het dan moet gaan, dat door de knieën schieten. Gebeurt dat staande of zittend? Is er een dokter bij? Is er een ambulance bij? Wie betaalt dan die ambulance? Als die mensen dan invalide worden, want dat worden ze natuurlijk... krijgen ze dan een uitkering? Krijgen ze er geen uitkering? Door die vragen te stellen kun je al meteen duidelijk maken dat het een krankzinnig plan is. Voor zover je van een plan kunt spreken. Jules Paradijs, nog even over de krant zelf. Want er wordt gezegd door Jeroen van Merwijk in andere kranten... Nou, neem de Volkskrant of NRC Handelsblad... daar staan linkse stukken en daar staan rechtse stukken in. Van linkse en rechtse denkers. In de Telegraaf, zeg jij, is dat eigenlijk niet het geval. Nou, we hebben heel veel heel goede columnisten. Ja, dat vind ik ook. Ze zijn wel goede columnisten, maar wat ze schrijven ben ik het niet mee eens. Maar het is wel goed geschreven. Ja. En dat is belangrijk bij een column. Hè? Alleen bij die columnisten, ja, als het gaat om de kwaliteit, daar haalt Jeroen het niet bij. Dat vind ik nou flauw. Dus dat is het kwaliteitsopmerking. Daar heb ik mezelf mijn best op gedaan. Elke dag een column geschreven. Met mijn eigen bloed. Maar hij laat het voorkomen alsof onze columnisten niet kritisch schrijven. Als ik de columns lees van Jaap van Duin op zaterdag in de Financiële Telegraaf... Ja, die is heb ik denk ik gemist. Maar die is voor ingrepen in de hypotheekrenteaftrek. Als ik columns lees van Ruud Koornstra, niet onbekend bij mevrouw Sap... als het gaat om duurzaam en over hoe je in de toekomst om moet gaan met energiebronnen. Ja, die schrijft daar uitstekende columns. Dus doe nou niet alsof rechts... Overigens is de Telegraaf geen rechtse krant, dat is ook nog een misverstand. Ja. Maar doe nou niet alsof er eenpolige columnisten rondlopen. Maar dit zijn geen columns. Je maakt een karikatuur van links en rechts. Ja. Dan zie ik trouwens een hele mooie vrachtwagen voorbij komen. Ja. Maar wat echt niet meer van deze tijd is... en dat is natuurlijk ook misschien de boodschap aan mijn buurvrouw... ja, blijf niet hangen in dit denken... omdat de maatschappij en de politiek is zo veranderd. Ja, maar ik vind het belangrijk dat er weer eens een keer een heroverweging zou komen... een herijking zou komen, daar heb ik zo ook voor geschreven... over wat nou precies rechts is en wat nou precies links is. Nou, leg dat eens uit, want jij schrijft in je boek... links in Nederland bestaat niet meer. Nou, links is Kijk, wij zijn zo... Is Jolande Sap links? We zijn zelfs links voelen. En ik voel mezelf ook links. Maar je moet niet vergeten dat wij de afgelopen 20 jaar... een verrechtsing hebben meegemaakt in dit land... die ze weergaar niet kent. En dat wij dingen normaal zijn gaan vinden, bijvoorbeeld marktwerking, bijvoorbeeld... Neem de publieke omroep. Die gaat uit van de kijkcijfers. Dat is in diepste wezen een rechtse manier van denken. Want je gaat kijken hoeveel mensen er hebben gekeken en dan is het goed. Dus veel is goed. En dat is in de jaren 70, toen de publieke omroep ooit... Nou, dat is eerder begonnen, maar dat was vroeger helemaal niet zo. Wij praten vroeger over hele andere dingen... dan over hoeveel terreinwagens je voor je deur moest zien te krijgen. Ik heb een keer in de jaren 70... waar gebeurt om 4 uur 's nachts iemand horen zeggen, een jongen tegen me... er gebeuren ontzettend goede dingen in Manchurije. In waar? In Manchurije. Oh. En dat zei hij met alle felheid die hij in zich had. Om 4 uur 's nachts. Nou, dat zie ik tegenwoordig op feestjes niet meer gebeuren. En je ziet, er was vroeger een hele andere manier van denken. En ik geef toe dat het nostalgisch is. Ik geef ook toe dat het overdreven is. Dat het zwaar gechargeerd is. Maar het is precies daarom gedaan. Omdat ik vind dat het belangrijk is om weer eens terug te gaan. naar hoe het ook alweer was. Weet je, er is een eeuw geleden nog maar...
Hoe we zitten allemaal, waren we dood vlees geweest. Hadden we geen onderwijs genoten, was er geen gezondheidszorg geweest, gratis, hadden we niet leren lezen en schrijven, waren er nog sloppenwijken geweest die we niet meer hebben, was er geen minimumloon geweest, was er geen sociale woningbouw geweest. Geen Al die televisie? dingen zijn... Geen televisie, maar dat is nog gezeten? iets anders. Maar die andere dingen zijn toch wel belangrijk. Weet je, dat er in een eeuw dat allemaal is opgebouwd. En dat is echt gebeurd door het socialisme en de sociaaldemocratie. Sorry, maar de belangrijkste uitvindingen van de vorige eeuw waren natuurlijk de auto en het vliegtuig. En die hebben de economische groei gebracht. Nou, ik wil niet zeggen... Maar je mag weer zeggen. Oké, niet dit als wat je nu noemt. Ja, nee, maar dat is de motor ervan geweest. Ja. Dat snap ik. Maar de verdeling en de eerlijkere verdeling van al het kapitaal, wat oorspronkelijk kapitalisme ook wou, overigens, dat zie je in de vorige eeuw gebeuren. We hebben hier 2 politici aan tafel. Een reactie, Rande Sap, als u dit zo hoort. Nou ja, weet je, hoe ik dat opvat, en dat spreekt me wel zeer aan, is gewoon een soort pleidooi voor een beetje links zelfbewustzijn. Een beetje linkse brani. Ja. En dat is wel, want dat is natuurlijk de afgelopen 20, 30 jaar heeft dat vooral op rechts gezeten. Niet alleen in Nederland, eigenlijk wereldwijd. Ja. En dat is ook een beetje ten koste gegaan van de denkkracht van rechts. Nou ja, dat is meer brani dan denken. Er is nu voor het eerst een rechtse premier. Ik bedoel, sinds mensenheugenis. In Nederland is er nu voor het eerst een rechtse premier. Maar dus ik verwacht. Dus je kunt ook zeggen dat er een behoorlijk linkse periode achter ons ligt. Nee, in al die jaren is bijna stevast ook de VVD onderdeel van een kabinet geweest, het CDA ook. En Wim Kok heeft ze ideologisch weer afgeschud in de jaren 80, 90. Dus er is ook de hele manier van denken, die marktwerking, het liberale denken, daar zijn we allemaal van doordezend geraakt, zonder dat we het in de gaten hebben. En mij lijkt het goed om dat weer eens een keer opnieuw te gaan bekijken. Ja. Wat nou nog links is en wat je daarmee zou kunnen doen met het woord solidariteit bijvoorbeeld. Zullen we nog wil je wat zeggen of zullen we eerst iets laten zien? Laat me zien. Oké. Kijk dan nog een klein stukje uit jouw voorstelling. Ik ben al 35 jaar ben ik lid van dit hier. PvdA. Ja, ik weet het. Je kan nog beter op een feestje zeggen dat je aan het hoofd staat van een internationaal kinderporno-netwerk. Omdat je hoofd lid bent van de PvdA, maar het is gewoon niet anders. Ja, zo staat de partij ervoor. Tot deze week. Mevrouw Jacobi. Ja. Is dit overigens iets wat u herkent? Want jij zegt het natuurlijk enigszins met enige scherts, maar wel dat als je zegt dat je van de Partij van de Arbeid bent, dat je denkt van ja, zal ik het wel zeggen hier in deze ruimte? Ja, kom op. Ik ben gemiddeld genomen bij de mensen zeg maar altijd al heel snel bij dat juist heel erg veel kracht geeft. Dit soort discussie van je werkt al meer dan 100 jaar aan een welvaartsstaat, waar een sociale zekerheid, waar je met solidariteit, waar je allemaal met de verdeling van macht en inkomen en kennis een samenleving hebt waar mensen in ieder geval allemaal zorg krijgen, waar mensen allemaal onderwijs kunnen krijgen. Dat zijn allemaal niet meer van die logische... Dat is te danken aan de sociaaldemocratie, zeg je? De sociaaldemocratie heeft daar natuurlijk wel het allerhardste aan getrokken. Dat lijkt me gewoon historisch een feit. En er hebben natuurlijk allerlei mensen meegewerkt. Dat haal je de toekoek. Maar het is allemaal bedacht in de 19e eeuw en uitgevoerd in de 20e eeuw. En daar zitten ze grenzen aan, dat snappen we ook allemaal. Maar ik vind dat de PvdA zou moeten nadenken over wat gaan we doen met Europa. Wat gaan we doen met dingen die de sloppenwijken, weet je wel. Ik heb laatst weer gehoord, 1 miljard kinderen leven wereldwijd in sloppenwijken. Ja, dat is toch eigenlijk iets om kapot te fusioneren. Maar moet er meer waardering zijn voor wat de sociaaldemocratie tot stand heeft gebracht? Ik vind persoonlijk dat alle algemene beschouwing zou moeten beginnen met een staande ovatie voor de PvdA. Zo is het. Nou, we zijn nu wel bij de VARA, hoor ik nu. Jeetje. Ja, mag het een keertje. Ja. Nou, jullie zijn het allemaal eens, begrijp ik. Meneer Paradijs, u voert soms actiejournalistiek. Hè? Bijvoorbeeld het rekeningrijden hadden we het net over, maar ook tegen de Partij van de Arbeid en Job Cohen wordt ook een vorm van actiejournalistiek. We hebben net een paar saillante koppen daarvan gezien. Zou u dat echt prettig vinden als die partij helemaal verdween? Juist niet, want ik denk dat we een sterke Partij van de Arbeid, dat die belangrijk is in het landsbelang zelfs. Ik denk dat wat we nu zien met een uit de kluiten gegroeide SP
En aan de linkerkant en een hele grote PVV aan de rechterkant... dat uiteindelijk niet goed is. Dus misschien een beetje gek uit mijn mond. Ja. Maar ik hoop dat mevrouw... overigens denk ik dat u de ideale lijsttrekker bent... want u heeft niets met het Binnenhof... alhoewel ik ben Kamerlid. Ja. Maar u zit niet in de... U zit niet in de... Maar u zit niet in de appelmoes... u zit niet in de appelmoesmachine van het Binnenhof. Voorlopig nog niet. Als ik kijk naar uw concurrenten... Dus ik denk dat voor de PvdA dat het gewoon wel goed is om in ieder geval op een flink aantal zetels... Maar u zou het dus prettig vinden als er een sterke Partij van de Arbeid was? Want dat lijkt niet helemaal uit de koers van de krant. Hoezo? Er staat in juichende kreten Partij van de Arbeid op de rand van de afgrond en een soort gelijk. Ja, maar dat is feitelijk is dat allemaal juist. En ik denk dat aan zijde draad zien we hier. Ja, maar dat was de eerste publicatie van onze parlementaire redactie en die was volledig juist. De onrust in uw fractie was dus enorm en later bleek ook in het partijbestuur. Wat vindt u van deze Partij van de Arbeid pakt gewone man? Een hele mooie kop en dat is wat ik... maar dat is wat ik vanavond hier aan tafel ook weer hoor. Dat de gewone man, zeg maar, die elke dag in zijn auto zit... dat die wordt aangepakt door mevrouw Sap. Dus dat is het oude verhaal. Maar dit is met toch alle respect, hoor. meneer Paradijs. Dit is actiejournalistiek. Je kunt het zo concluderen en je kunt net zo goed anders concluderen. Dit is niet een feitelijke kop. Dit is een actiejournalistieke kop. Maar de Partij van de Arbeid pakt gewone man. Dat is een commentaar. Zou het? Kijk, wat ik zie is dat er nu een aantal kandidaten zijn van de Partij van de Arbeid... met een aantal zeer talentvolle mensen erbij. Dus dat laten we zien wat daarvan gebeurt. Mijn eerste reactie is wel dat u komt uit Friesland. Nou, dat vind ik echt een nieuw geluid. En verrassend dat u ook meedoet. Mevrouw Jacobi krijgt de steun van de Telegraaf vanaf heden. Nou, dat weet ik niet. Ja. U moet het vooral zelf uitzoeken. Maar ik vind het wel leuk dat het gebeurt. Net zoals ik... Terwijl ik ook de humor inzie van dit soort... en ik ben ook bij jou geweest in je programma, bij het programma. Ik vind dat je daar moet je gewoon voor openstaan. Je hebt nog een cadeau gekregen van Jules Paradijs. Ik heb een cadeau, want ik trad op in Dordrecht en ik zat te signeren wat boekjes te verkopen, platen, doe ik altijd. En er staat ineens een immens grote man voor me. Ik dacht dat hij 3 meter was, maar het was iets minder. Met dit boek. Het jaar 2011. En ik wist meteen, dat is Jules Paradijs. Dus, u bent meneer Jules Paradijs. Ja, toen hebben we een klein kort gesprekje gehad. En toen zei ik, ik heb erg genoten. Er zat een aardige opdracht in. Ja. En die zal ik hem voorlezen? Of? Ik vind het allemaal prima. Er staat, beste Jeroen, dank voor de columns. Voel me vereerd. Veel geluk in het publiek in 2012. Het tweede is niet erg gelukt, maar het eerste wel. Jules Paradijs. Kijk. Dus het was lief. En toen zei hij, zullen we een keer contact opnemen? Toen heb ik hem gemaild. Toen hebben we een borreltje gedronken. Dat was buitengewoon genoeglijk. Fijn. Maar het grappige is dat jij zegt op het moment dat je met rechtse mensen te maken hebt... dat lijken ze eigenlijk nog aardiger te zijn dan in de... Dat weet ik mijn hele leven al. Je kunt veel beter... Ze zijn veel leuker dan linkse mensen. Linkse mensen zijn algemeen tobbers, weet je wel. Die willen het allemaal structureel aanpakken. En alles moet anders. Maar nooit eens gewoon een borrel drinken met elkaar. Weet je. Dat ga je zeker wel, joh.